Een dergelijk evenement op zondag, maar dan in Beringen, het WK Ploeterun. ZVV Beringen organiseerde een recreatieve stormloop door het agrarische achterland van Beringen. De bedoeling is dat ze met een leuke manier kennis maken met het Berings landschap. We hebben geen wedstrijdelementen van gemaakt. Het is gewoon plezier, fun en op sportieve wijze bezig zijn in Beringen. Ja, zwoer. Wat vond je er zwoer aan? Ja, alles. Mooi. Het was een geweldige dag. Ja. Super wagen. Super. Ja, dat was echt zwoer. Ja, wat was er zwoer aan? Ja, alles. Dat ganse watergedoe, is niks voor mij. Van de ene kant veel met rustmomenten zat ertussen. Dus, als die veurdig waren, ja, dan moest je toch wachten op het hindernis. Dus als je dan die rust pakt, dan ga je dat allemaal goed. Dat is wel even goed leuk. Ja, zeker, mooi alweer. Applausje voor deze mensen. Ik denk dat de basis natuurlijk ook in Beringen ligt. Dat ons kent ons, het spreekt zich rond. Dit is iets nieuws, denk ik ook, wat toch aansluit. Je ziet het landelijk ook dat dat wel groeiend is overal. Dus daar hebben wij denk ik op ingehaakt en we zijn blij mee dat we in ieder geval meer dan 100 deelnemers mogen verwelkomen hier. De organisatie is tevreden over het verloop van het evenement. Naar verwachting wordt er ook volgend jaar weer een WK Ploeterun georganiseerd.